Straks bij ons nog Patrick Smeets, die ons nieuwe ontwikkelingen uit de wereld van multimedia komt vertellen. Maar nu eerst bij ons te gast Mark Puets, componist van internationale en nationale reclames en van tv-programma's zoals Van der Vorst ziet sterren, Live for You en de TV-kantine. Kijk naar de sterren, hoe ze stralen op tv. Maar in de kantine, daar beleef je met ze mee. Hoe ze lachen, hoe ze huilen, zijn ze even van de buis. De tv-kantine, daar voelt elke ster zich thuis. Mark, welkom. Leuk om hier te zijn. Nou, dank je. Als ik dat deuntje zo hoor, ja, dan denk ik dat is opgenomen in een hele fancy studio in Hilversum. Maar niks is minder waar, hè? Nou, nee, dit is gedeeltelijk, gedeeltelijk uit de computer. Ja. Een vriend van mij, Emil Tjarkovic, die had violen gespeeld. En dus die is een andere keer gedubt, noemen ze dat. Maar de rest is, gitaar is wel live, drums is allemaal geprogrammeerd. Dus, en Dennis Grace had het toen ingezongen voor de tv-kantine. Maar die studio bevindt zich in Schimmert. In Schimmert. Ja, precies. In een oude, verbouwde koeienstal. Juist, ja. Exact. Ja, vertel eens, wie is dat zo gekomen? Nou ja, dat is omdat er in Kerkhoorn, in een garage, in een klein garage. En het bedrijf groeide en de opdrachten groeiden. En het was heel interessant om op een gegeven moment ook groter te gaan denken in opnames. En meer mogelijkheden te hebben. En dat gewoon gepaard daarvoor geer platteland willen wonen. Dus in Schimmert was uitermate geschikt daarvoor en een ontzettend leuk dorp om te wonen. En toen zijn we verhuisd en daar was de studio en dan hebben we verbouwd een jaar lang. Dus ik heb een jaar lang op mijn kleine kamer boven gezeten. En, van Douwt gecomponeerd? Van Douwt gecomponeerd. En nog leuker, die violen die zijn op de gang in de hal opgenomen. Dus dat wordt toen even improviseren. Maar de huurt het niet ervan af. Dus het is hartstikke leuk om zo te gebruiken en zo te doen. En uiteindelijk is de studio doorgekomen. Maar wieso niet in Hilversum dan? Nou, omdat ik hier woon. Ik woon hier in het zuiden. Ik zit strategisch in der zin, chic woord allemaal. Ja. Strategisch ook goed. En dat ik ook dingen in Keulen doe. Voor WDR en productiemaatschappijen door in Keulen en België. Dus dat is allemaal heel dichtbij. Dus je kunt van hieruit heel goed zaken doen. En Randstad natuurlijk ook. En voor mij is het heel leuk om op en neer te rijden. Dus ik vind het hartstikke fijn. En we zitten de hele dag in de studio en dan is het fijn om een keer op pad te zien. Zeg maar, wat ik nu toch wil weten. Ja. Toen maken ze eigenlijk van alle bekende programma's in Nederland, althans die meest populair zijn, een paar, niet te bichetje maken. Ja, maar ik zeg de grote, wie komt zich in godsnaam dan met een aanraking? Nou, wie is dat ooit begonnen bij dich? Dat is begonnen dat ik heb toch gestudeerd in Hilversum, muziektechnologie, composition for the media is dat met een mooie term. En uiteindelijk ben ik bij SBS terechtgekomen, omdat toen een vriend van mij, Michael Agrau, die werkte door bij SBS, de publishing. En die zei, ik ga je een keer bellen, we hebben wat werk voor je. En toen is het begonnen. En toen heb ik begonnen met stokmuziek te maken voor SBS. En toen ben ik begonnen om programmaniveau te werken. En toen heb ik het programma Het Beste Idee van Nederland gedaan. En toen kom ik in contact met Rolf Meter, dat is een goede regisseur in Nederland die grote dingen deed. En toen zei ik ga een keer meenemen naar een ander programma. En toen kwam RTL, ik weet dat ik het kan. En toen ben ik bij RTL terechtgekomen en we hebben die weer gebeld en dan belde Carlo weer en zo gaat het. Ja, Carlo Bossart. Het is gewoon het dagelijks contact van hem ongeveer. Hoe weet toch allemaal tegenop kijken? Ja, nee, dus, en dat is hartstikke leuk. En Carlo is ontzettend iemand die ontzettend de muziek waardeert. En zelf ontzettend muzikaal is. Stemt je dat ook onderling af of is het echt in vrijheid? Kiest die, zeg nee, maar, Carlo is een visionair. Hij had een heel duidelijke visie van wat hij wel gaat doen. En dan belt ook, Mark, ik wil dat gaan dan doen. Ik stuur jou die en die, ik stuur jou dat en dat. En begin er maar aan. En vanzelf het maken, dan componeert hij een melodie. En dan is er alleen een melodie ingezongen. Heel simpel, op zijn iMac had hij dat opgenomen. En dan stuurt hij dat naar mij en dan maak ik daar de muziek omheen. En dan kies je in feite, nieuwe dingen. En dat gaat ontzettend goed. Dat is een hele fijne klik, absoluut. We gaan nog even naar een stukje van de illustre, om het ook een beetje te illustreren voor de luidtoes. Ja.
Ik heb van die gelezen dat ze geen kleur en beeld wil geven aan geluid. Bijvoorbeeld bij zo'n fragment van de modepolitie. Wie moet ik me dat voorstellen? Wat hebben ze dan in gedachten? Nou ja, wat heel vaak kunt, is dan de opdrachtgever, het productiehuis in dit geval, of de productieleider of de regisseur die net de leiding had over, die belt zich en zegt van we gaan dat en dat programma doen, een keienprogramma. Modepolitie wordt al een keer, zullen ze ieder seizoen van gewerkt. En die willen een nieuwe leader. En daar houden ze zich van vergund. Het programma moet stoer, jong. Dus het moet op tempo zien, wordt heel vaak geroepen. En het moet ballen hebben. Dat roepen ze heel vaak in Hilversum. Het moet ballen hebben. Ja, en dan gaan ze denken, oké, wie kan voor dat doen? En dan gaan ze over de instrumentatie nadenken, de gitaren. En, vette beat en toch ook een beetje filmisch, omdat het natuurlijk stoer is wie ze daar stond. En zo ging het heel snel, kunnen ze dus ook aan die inspiratie om op een gegeven moment dus om muziek te maken vergeten. En in dit geval wordt het zo dat ik verschillende opzetjes gemaakt heb, die ze opgestuurd hebben. En dan zeggen we van oké, dit vinden we nog niet helemaal, maar dit gaat de richting. En dan is het fine-tunen. En zo ontstaat er een wisselwerking. Ja, exact. En dat is altijd het fijnste. Wisselwerken met beeld en muziek is altijd heel fijn. Dat is niet alleen maar tv-programma's en commercials, maar ook bijvoorbeeld een promo voor Nokia heb je gemaakt? Dat is een commercial. Is dat ook toevallig? Promos doe ik inderdaad voor SBS heb ik promos gemaakt, heel veel. Maar commercials ook. En dat wordt toevallige connectie die opgedaan, ook via Limburgse connectie. In India? In India. Die waren allemaal hier toen. Die hebben toen zo'n rondleiding gehad met de... Even assist, ik ben het even kwijt. Maar dus die komen in Limburg bekijken om eventueel producties hier te doen. Oké. Maar het is toch fijn dat we dat als Limburger gewoon om elkaar kunnen regelen. Ja. En er is geen Japaner, denk ik. Ja, wie groot dat land ook is, die weet dat gewoon de tune van de Nokia door gemaakt is in Koostal in Charlotte. In Charlotte, precies, exact. Dat is eigenlijk fantastisch. Exact. Ja. Zullen we even een fragmentje kijken? Met alle plezier. Ja. Prima. Ja, Mark, dit is eigenlijk al bijna filmisch, hè? Ja. En daarover gesproken, de Gijs ook nu metwerken aan een film? Ja, nou dat is de bedoeling om voor de tv-kantine, de speelfilm die dus daarvan kunt, om door de muziek voor te gaan doen, inderdaad, ja. En dit zal in 2014 geschoten worden en geproduceerd worden en waarschijnlijk ook uitkomen dan. Maar dat is nog niet helemaal zeker wanneer dat gaat gebeuren, maar in ieder geval het gaat eraan komen. Ja. Maar dat is dan niet zo dat je bijvoorbeeld liedjes of tracks kiest die gedraaid worden van bijvoorbeeld al bestaande artiesten? Nou, dat zal gedeeltelijk, Carlo zal gedeeltelijk door bestaande artiesten, bestaande dingen bij willen hebben, maar ook nieuw repertoire, echt filmisch repertoire. Dus er moet dus echt filmmuziek gecomponeerd worden voor de spannende, voor de grappige, voor de romantische dingen. Ik heb nog geen idee wat er allemaal gaat gebeuren, maar het zal never bestaande muziek, tracks, zal ook nieuw repertoire, nieuwe filmmuziekrepertoire gemaakt worden. Ja. Maar niet in Schimmert? Nee, gecomponeerd verhaal, maar opgenomen, dan ben het waarschijnlijk zal het met de orkest gaan, dus dat zal waarschijnlijk in even kijken, België of grote studio's, maar eigenlijk het grote materiaal, zal ik zeggen, het echte werk, het creatieve werk, dat gebeurt gewoon hier in Limburg. Ja, in die mooie omgeving door Charlotte en Watertoren maken. Ja, zo is het. Dat gaat heel goed. En Hollywood, longt? Nou ja, Hollywood longt, dat is altijd zo van de engste utopie, omdat natuurlijk, kijk als ik zo zeg, ik heb te gek werk, ik kan te gekke dingen doen en ik heb al heel veel mijn droom al waargemaakt wat dat betreft. Om überhaupt, kijk wie je in Hilversum studeren, toen nam ze gezegd van ja, het zou toch te gek zijn, mensen voor televisie gaat zoals kunnen doen of mensen in de wissel als studio's gaan ze opnemen. En dan is het 10, 15 jaar later, 20 jaar later en dan denk je, ja, en doe deze het alle nu, dat is te gek. En dat is al voor mij een ontzettende uitdaging geweest en die heb ik dan waargemaakt. En het grote filter is vroeger, als je in Hollywood wil werken, dan moest je gewoon verhuizen naar Hollywood toe. Ja. Maar met dat werk wat Mark deed, kent dat gewoon nog steeds vernieuwd. Ja, toen kent je gewoon in feite componeren. Kijk, er zijn een paar verschillen. Je moet mensen, creatieve, moet ze fysiek ontmoeten en je moet met die lui spreken. Dat ze een gevoel hebben van oké, die man begrijpt mij wat ik wil. En ik moet, via Skype bijvoorbeeld, hebben ze dan die connectie? Ja, absoluut. Skype is fantastisch. Carlo heeft de
tv-kantine een musical hebben voor gedaan, een kindermusical. En dat hadden 4 stonden neer van mij met Skype gezeten. En 4 stonden gewoon, doe dit en dan die noot. En zo hebben we gewoon gewerkt. Dat is hartstikke fijn. En dan duwt ze op de WeTransfer-knop en dan gaat alles goed. En dat is fantastisch. Ongelooflijk. Maar je technologie, het blijft natuurlijk nog gewoon de muziek maken en de noten. En ja, absoluut. Ja, dat blijft de basis. En alles andere werd het makkelijker door. Absoluut. Ja, moeten doen. Ja. Mark, heel erg bedankt voor de komst in de studio en voor de uitleg. En heel veel succes in een verdere carrière. Voor gewoon van de huren, letterlijk. Hè? Ja. Dank je wel. Zo is het. Oké, dankjewel.